Ja. Hoe was je weekend? Combo weekend Tabata. Wat heb je gisteren gedaan? Kiko boa hasi ayera. Ja. Heb je goed geslapen? Boa drumibon. Wat zijn je plannen voor vandaag? Die plannen botimpa awe. Leuke weer te zien. Mita content to die mira boa trobe. Wat doe je graag in je vrije tijd? Kiko bo gusta asi dembo tempo liebe. Waar kom je vandaan? Die unda bota. Hoe je hier in de buurt bota biba den die bariwaki. Dat is interessant. Is het interessante? Wat is je favoriete eten? Kiko taboku mina favorito. Fijne dag, pasa un douche dia. Tot later, dit is zorg goed voor jezelf. Cuida bomes, geniet in die fruta. Laten we contact houden, ga nos quedar en contacto. Kan ik je helpen? Mi po judabo. Dankjewel voor vandaag, dankie pawe. Ben je druk vandaag? Botaku pawe. Waar ga je naartoe? Unda botabai. Tot morgen, te mayan.